tot 11, dan gaat alles vanzelf. Goedemorgen. Ja, wij zijn hier op basisschool Dingeloze Baren op Sint-Jan Steen. En als traditiegetrouw starten wij hier met de carnaval. Vrijdagochtend al om 8:30. En zoals je ziet, iedereen is er helemaal klaar voor. Een van de grootste kinderoptochten die bij basisscholen in de gemeente Hulst georganiseerd worden. Dus daar zijn wij heel trots op. Een schone start van de carnaval. En we gaan er gewoon een geweldig feest van maken. Wint toen niet op en mag toen niet kwaad. Maak je niet druk, het is overbodig. Vat nog een pils en één voor een maat. Ja, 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 pa, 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 da, ja, pauw, pauw. Ja, pa, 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 da, ja, pauw, pauw. Ja, pa, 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 da, ja, pauw, pauw. Ja, pa, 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 da, ja. Vooral als er zulke leuke evenementen tijdens carnaval georganiseerd worden. Of je nou een carnavaller bent of niet. Kom gezellig kijken en doe vooral mee, zou ik zeggen. Laat toen lekker gaan alsof morgen niet bestaat. We gaan halen alle fanbike, iedereen de weg kwijt. Tot de laatste cent en de laatste hersencel. Heel het weekend gaan we los, nee niet te